Oeh, de Frieske Top 100. Ja, wat hebben we mooie startweken gehad, hè. Ja, de provincie, mij de bussen. Ja, geweldig. En het is heel goed stemtal. Dat is mooi. Ja, nice bekende Frieske artiesten kerst ik stemmen op onbekende artiesten. En die verzingen dat podium ik vanzelfs. En Joert bellen we mij in Fries in Amsterdam. Die mij zien Frieske muziek. Nederland veroverd. Ja, ik al. Maar zelfs India. Ja, daar wordt het ik draait. Frieske muziek. Ja, die is het goed. Geert Krijn-Damstra, goeiemiddag. Goedemiddag, Johan. Ja, er was een soort verschillende Frieske noemers. En die laatste noemer, dat is Twallingstriel. Zoals graag in de top 100 komen wollen. Ja, eerst even nog Twallingstriel. Wat is dat? Ja, dat begreep ik die vraag. Het waren heel jullie. Koek die het antwoord ik het, Johan. Dus ja, ik zal even beginnen met het begin. 12 april 2022. Toen ik een van de meest bijzondere ontmoetingen van mijn leven hier. En diezelfde nacht ben ik begonnen met schreeuwen. En toen was 100% van deze tekst, van deze song, al clear. En ja, het bijzondere verhaal is dat ik op dat moment, om 6 uur in de morgen, net wist wat haar naam was. En ik wist ook net dat ze Fries was. En ik wist al heel en wel net dat er een film zou komen waarin zij de haatrol zou spelen. Jo, dit is cryptisch. Dit is cryptisch. Oh, dit mag je wel uitlezen dan. Ja. Nou, het is dus, ik heb haar ontmoet en uiteindelijk raakten we elkaar in contact. Ik hier net haar naam, maar mijn gitarist die wist haar naam al. Dus we raakten in contact. En nou ja, al snel zei ze, ik wil zongen met hij. En nou, dat is dan ik in de tekst meteen terug te komen uit de raad. Want ja, dat was correct meisjes, hè. Te jaren jongen, dat is mijn levensmissie. Ja. Ik merk het als een meisje te jaren jongen, dan heb ik een tijd voor de hemel. Dan heb ik een tijd voor problemen of conflicten. En als te jaren jongen, dan vieren we het leven. Dus ik jou ook Nederlandse les en dan broek ik Nederlandse teksten van andere hazes en dan jongen we ik samen en het werkt. Dus ik leer er heel erg in. En dus dat is in het refrein een belangrijk onderdeel worden, jongen we daar. Ja. En ja, het Twallingstriel, dat zei me ik helemaal niks. Tot een week voor de opname. Ik een artikel op een artikel stuitte over het fenomeen tweelingstraal. Ja, dat is googlen. Uiteraard, Twin Ray in het Engels. En het is een diepe zielsverbinding op een heeg bewustzijnsniveau. Het klinkt heel pretentieus, maar het past heel goed bij de ervaring die ik hier had. En ja, dus dat wil heel snel wat een belangrijk element. Ik kwam het in de tekst op het laatste moment. Ja. En is het de titel uiteindelijk zelfs? Zij zoer hem, ja. Dus die drukte net bedrijf de bel, maar ze kwam indien bewust. Ja, hoe zei ze dat? Ze komen in erin. Ik woon in een club. We wonen in Utrecht, door de band. We op stap gewoon. Okay. En toen kwam ik hard in. Ja. Oh, wat mooi. Ja, nou ja, joh. Maar even, India, hoe zit dat dan? Ja, dat begint die vraag. Nou, ik heb een hele simpele die video hebben maken. En het is een film, een soort tijdreis. Sorry. En ja, toen wij daarmee begonnen, uiteindelijk is de film klaar. En de strategie weer om €1 per dag per taalmarkt te investeren. Dus we €1 in de Spaanstalige markt gestopt, €1 in de Engelstalige markt. Wat markten uitproberen, in Indonesië bijvoorbeeld, Turks. En ja, sommige landen sloegen het net om, maar in andere landen hier plotseling 80 uur watchtime, kijktijd, 80 uur op 1 dag, in Argentinië bijvoorbeeld. Of in India ik inderdaad, en Indonesië, Jakarta, dat is hier ongelooflijk op een gegeven moment. Maar kreeg dan ook reacties van, wat wordt er song? Of is er de ondertiteling zit in de clip erbij? Er zit een ondertiteling bij, ja. Dus in die taal hier ik ondertiteling zetten. Dus die was onderdeel van de strategie. Ja. En nou, dat drukken dus heel goed blijkbaar. En de WhatsApp kwam al oer en het verhaal is natuurlijk heel beeldend. Dus ja, het appelleert blijkbaar bij mensen en het trekt mensen oer heel de wereld door. Dus daar ben ik ook rutskop en dankbaar voor. Wat grappig is dit. Zelfs in het Arabisch krijg ik berichten van datzelfde leefde, dat de leefde winst wil winnen.
op hier. Dus ja, ik vind het, maar nog steeds een beetje indalen zelfs, Kinkel zeggen. Geert, een liedse tip. Als er nog een werb adverteert dan op die land, zeg maar, dan zoek daar even www.friesketop100.nl en vote now bijzetten. Misschien helpt dat. Dan komen die stemmen op de hele brotte partij. Ja, dat is een hele slimme acties voor dat werk. Ja. Goed, man. Ja. Nou, ik ben skerig naar het noemer, ben ik Hielendal weer. Nou, meesten kennen op die stemmen. Wordt even goed uitlezen hoe meesten die vinden kennen dan op die website. Ja, ze kunnen op de friesketop100.nl uiteraard mijn naam invoeren. Geert Karijn, met een KR lange I-N. En dan het nummer Twallingstriel. Kiezen. En dan nog 4 nummers kiezen. En dan is het clear, hè? Ja, zo is dat. Ja, ik krijg al appjes. Oh, we willen nou eens naar dat nummer van we zullen weer litten. Leuk die sprutsen te hebben. Hey. Ja, nou, eens gelijks. Ja. En ik zou zeggen, mystiek, magisch, echt en Friesk. Ja. Dat is het. En de vrouw, de hassentoer in het nummer. Daar komt hij, Krijn. Het gaat niet goed. Nou, yes, hetzelfde. Dank je. Hoi.